Hoe is die gevoel op dit Zuid? Wel goed natuurlijk. Vorige week nog een truitje pakt en ja, snijden weer een beetje minder natuurlijk, maar het minder waar. Maar ja, dat ga ik gewoon snel vergeten. En ja, ik denk dat hetzelfde een beetje is als met Pieter. Dus ja, daar maken we net vol over nadenken meer. Ik steen gewoon met een goed gevoel en ik denk dat ik geleverd ben. De Tour de France zit op het punt van begin. Gaat het al kriebels? Ja, die spanning is er altijd wel een beetje, maar minder als vorig jaar. Vorig jaar wie het echt voor het eerst en ja, dat is de afwachten wat er al gaat komen. En ja, ik weet nou gewoon wat er gaat komen en ik ben net meer verrast steeds maar. Dus ik had de bergrit nou verkend en ja, ik denk dat je mijn goede spanning gewoon nou steert. Morgen is de proloog. Dat is een tijdritspecialist. Maar hoe maakt die proloog zijn dan? 6 kilometer is gewoon te kwart voor mij. En meestal in dit veld, in dit niveau, dan zit ik ja, het goed tussen 15 en 20. Dus ja, daar komen weer hele horen man niet jaren. De echte baanrenners, de specialisten, die komen daar niet jaren. En dat kiest eigenlijk net een tijdrit nemen. Rochst je eigenlijk die op deze Tour? Nou ja, dat zeker. Eerst gewoon de tijdrit probeer ik goed erin. En voor de rest probeer je gewoon een keer in een rit met een goede groep voor te komen die echt tot het einde houdt. Dus net maaien in ontsnapping wat 100 of 99% massasprint wordt. Dat had je nut meer voor mij nou. Maar ja, probeer je om een keer in een groep voor te komen wat ja, tot het einde houdt. En ja, daar moet een beetje geluk bij, maar ja, dat ben eigenlijk een beetje het doel. Rochst die op het klassement eigenlijk? Ja, ik mag gewoon zien hoe het erin in de eerste weken en in de eerste paar dagen. En, ik ga net zien per seizoen van ik geen klassement erin, maar ja, in de achterhal hoor ik gewoon altijd wel inholen van stel dat het goed gaat en het harde condities zoals in Parijs-Nice, dan is er alles mogelijk. Dus het is net zo dat ik me gelijk bij de eerste bult lid lossen steeds maar het is net zo dat ik nou voor de camera ga zeggen van ik hier top 20. Top 30 erin, Nee, maar ik kan me wel voorstellen dat het vertrouwen ook groter is naar Parijs-Nice. Ja, tuurlijk. Dus ja, dat weet ik gewoon. Als ik gewoon de voordeel heb van Parijs-Nice en de conditie, dan is er alles mogelijk. En ja, dan zou het dom zijn om die gelijk te laten lossen. Maar ja, dat is gewoon een afwachting. Ik ga daarna naar Parijs-Nice, goede uitslagen erin. Maar echt, daar bergop ben ik heel eerlijk in, is nog net echt weer eruit kwam. En, was er net de vorm die toen hier is? ja, dat is een afwachting. Ik weet gewoon, en daar ben ik heel eerlijk in, dat ik gewoon in die week in Parijs-Nice, die gewoon echt super. Die conditie, zo goed had ik nog nooit erin in mijn leven nog net. Dus dat is een afwachting en dus hopen dat dat hier na een week en misschien in 2 weken dat ik er doorheen kom, dat het dan goed is. En ja, hopen maar het altijd en ik zult zien. Ja.